Ja, geweldig. Nee, dat is ook later. Van der Wal. Van der Wal. Heeft u nog wat te zeggen? Ja, ik ben Jan van der Wal en ja, gewoon mooi hè? Ja. Ja man. Wat ga je doen van Noord-Down hè? Heel mooi, ja, ik ga zo in porno kijken en zo. Van waar die broek hè? Van waar? Of is dat in eigen oor? Ik ben eigen hoor hè? Ja, is toch mooi beeld erbij hè? Is die kwart of is die kring? Heb ik van je vraag. Ah, bliksem. Ja man. En net wat? Ja, we gaan in een beetje en zo en zo. Ja, en nee. Wat ga je dan nou? Dan ga ik weer mensen opbellen hè? Ja, dan ga je weer vertellen van ja. Wat is dat zijn? Wat is dat? Dat is zijn. Laat het zijn aan het publiek. Wat is dat? Dat is niet trommel ging. Je trommel? Ga je weer wat filmen? Kun je toch wat filmen of nee? Dat is jij net wat, hè? Dat is net wat. Hij is echt mooi hoor. Ja. Hé? Mijn interview is nou af. Oh, ik zit nou in mijn punt erachter. Ja, hij is goed joh.